Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken die is er vandaag met een grote delegatie geweest richting Leiding 20. Ook de DC Hirasing, die is er hier geweest met haar manschappen. Tal van problemen te Leiding 20, tal van beloftes die voorheen zijn gemaakt door politici, door politieke partijen, maar op een daadwerkelijke oplossing is het nooit geweest hier voor de bewoners van Leiding 20. Die zitten met tal van problemen. Vandaar dat een team van OW samen met een team van het districtscommissariaat nu zal werken aan een plan van aanpak. We voeren nu naar het verslag welkom maakte vanuit Leiding 20. Meneer, if je bij SWM hangt, kijk, zij heeft SWM betaald om water te krijgen. Betekent SWM is komen kijken en SWM heeft gezegd ja, er kan water komen, anders zal ze die betalen. Dan moet SWM het komen aanleggen, anders is het oplichting. Ja toch? Dus laten we dat even ja staan. Mi be poten cross be ma mi ko fuganga san no mi no la sen mi ko fuganga san data if mi go sko no mi go fara fu Tek mi nummer na senen Jimmy da mo look puta ngo mo fa na de juiste instantie. Ja. Dan mi be want taki if mi be tak ma de mi bogo axe taki if mo san fu ho ma for kado for lek mi et fu sa ede mi ma fira mo tabek mi go mek le tag mi. Ja, wanneer moet kiezen met ma talanga ba. Ja, nee, dat zo lang mag het niet. Wa yari ko tak ma yaranga afu. Nee, adoma. Des ma ko ko tek ni ko mek foto du men so sani na de tek papira ko mi sida start mi card de ko de tak mi no sa fu sa ede wo go fara de fes mi de belgo SPM. Tok mi ma fina watra. Ja, oké, Henko lossing op. Je kiest antwoord en if er maar poten dat je moet kiezen money baka. Ja, dus we zouden daarom tegen we arkeno minister ko bij district commissaris kon en we char oplossing kon. En dat me ook een nieuwe regering kon sa e ko gap people om lesus minister dan nooit toe was minister dan. En milk die analet natuurlijk na vertegenwoordig voor ons. Nou pot me dape, we zouden me me wakaja en no we zitten ook aan district commissaris heeft de jaar zo toe. A probleem zei het eigenlijk heb men ja dan moet je gewoon van juiste instantie me kooluk voor lossen op. Want dat is echt. If dat kan be kan goluku apasi dan be kaluku apasi voor apasi don dape. If mon dat te awate hera place singi dan mi eteke ala morso dape fu gini kanal. Da mi balkono hei mi dak ondro dak no hei. Da ala lombol dape sa ondro dak da apche saka kwa gulai pre dape men so da ai morso gini. En bi fra dot is mi sef eyan. Luku awas of mi se dape. Mi be ma fu de malisi. Monsieur Hamadesi, Karunu, mi be belde. Da de bidi de be konta, asan be epi. Ma se ondra dak, awatra fu des ma sabat kamal watra fu. Ma libis mate ye takito abala yuleti, da ye tron fout ma. Oké, nou, je moet letten op. Apoklaan de, amos dik ala desani. Daarna skribel go kong fu mek desani mooi, da im luko. If a watra gwe, de rommel gwe. Want if a sano bung dan de opzichter voor de DC go chaka sambaka. Dat na eerste sani zou go doen. Toch? En de trasani water, elektriciteit, dat je kan accessing voor check desani. Oké? En die BOK beden oroko. Des malisi beden oroko dat die de kona des ama ko sitas mo chipe apoti. Mano este mista ka wat alene forma wat ta hol nomo, da mista ka wat los muto onder adat on osea adag. Goina map chingo tros. Mo kon mi di kongo te fadis kide. Ma ala wat dape a bebe saka go ai prenga wat ala bat carbon. E fas ma ke se music e men sot lomo dape ap chego saka go preta pa ina watra. Alles maar moet let op want a gebied is laag. Daarom is sungu ala lesi. Toch no paka ontwatering aan, maar a gebied is laag. Ano dus man vullen sani op. Toch? Dus uno moet let op de kinderen, de ching. Uno maar let op. Mina man let op. Dus uno moet let op. Toch? Et cetera. Dat na ala u kan doen hoe je. Maar zo kwam de osa do fi. Awana peno? Oh. Na passe bana transfer the end. Ay meti pemeta. Mana grasua. Ja. Oh, end of mana. Okay, satami de disanga den want RR. Nou mokoluka de problemi afade enkele fumika rapporteur na DC na minister en ala deta probleem dat mi beloof den smakba fu fayanga de san moto skip ala sani na wo chaengo mo fa gara kering.
Sabi dus we horen op je patiënt zitten. Nooit dat ik bouw je sana om en bij sana probleem. En ik denk aan minister ook het teja fully basan fugwe gewoon bakana utambaka om in een situatie. We zoeken voor een oplossing. Karena aan open direct no maar de sansa kapsa no direct dat we zoeken voor doen. Dus we horen op je patiënt zitten want we satam mantem yo kan want tama ala we waka lo osu skip de probleem. Nou we change den ala den regering. Mek den wan mi esam fu fire mi saba project jam be waka ya mamle so si depassa minister chef si depassi a DC si depassi se be waka jatu dus mi den ko plus ko mi ne denk mi sapta ko plus ko dus wori petit patience o ko bika masa be pot be so no aspa be do not gunda e fu potum baka no we tale ke dregma un pot sma wani to ma no makis no epikan ko mi committee onu isabi to tami wolu ko e fa on sa on do gi onu ja leti potu e potu 25 mei us don 6 simon a reference don 6 simon en je bigi sigba o me ali was one minister ya o me la was one DC ya o me forter mi le ka sablet mi be waka jambe tay gutak mi ofikaw en no kombaka na awo ka bigin atem fo ni mun psa en no we bigi pakan ba ada tu be bolofu kono nga ligi anu akas na puro money mana krakte dauro ko no ja kono nga verstaan ugo los de sani structureel op maar moest doen wat sani was we pot wallampo maar tenminste wallampo moest poti toch if mi noma hal heerstraat op na gotro maar tenminste project die kisa voorkeur toch so go moro fara en de passie ube beloof den passie dat mi take na meer responsibility met de DC onze verantwoordelijkheid dat ook konto ja we horen je patiënt de sama we beg you horen je patiënt ma wo setting ja no psa direct we taka no want money not there that want to sma be sabe de fosu de tenyamala money manono gadu jangao en wo safi we begin to den a SSC panika ba a minister kon a assembly lid kon a DC en van de man je mag app hang je no forget leiding 20 of je app DC uno go fuga voor de app te a probleem los op ja anders over kita sani mina sabi no ngat mi problem he be give me that minutas do na you ofu gag fu mi man ala de me obele inombel ala de mana opot okay wa app man na opot mi da pam ka mi no ka okay Riyad Noor Mohammed, minister van OW. Uw bezoek hedenmiddag aan leiding 20 in het kader waarvan? Nou, in het kader van, u weet, afgelopen periode hebben we heel veel klachten gehad van burgers, etc. Via de app, via telefoon, etc. En er was ook een gebied dat heel veel klachten heeft gehad. Dus samen met Wanica, samen met de DC, hebben wij toen gezegd, laten we ook dat gebied helpen. We hebben, zoals ik begrepen heb, speciaal een paar weken de poklijn hier gestuurd om hoe zeg je dat? Goten op te graven. De DC met haar hele team let op. Check de controle, etc. We hebben ook beslist dat die buurten een weekgebeurt krijgen. Toch? Maar net wat ik heb gezegd, de buurtbewoner, de volgende keer gaan we niet meer sturen. Dan moeten we met onze schop zelf die goten onderhouden. En die kokers die met zand zitten zelf onderhouden. Toch? We kunnen om de 5 jaar dit doen, maar niet elk jaar. Dus dat gaat nieuw beleid zijn en dat gaat de DC ook op zich nemen, die campagne, om dat te doen. En er zijn nog wat buurtproblemen, daarvoor gaat de DC zorgen. Met eventueel DNA-leden, RR-leden, etc. De problemen die hier geconstateerd zijn, dat zijn allemaal? Het zijn geen nieuwe. Je weet, ik heb in dit gebied ook veel gelopen, dus Misab Densani. Voor de verkiezingen hebben we hier gelopen met de DNA-leden van toen. Dit gebied heeft een structureel probleem en dat is het gebied Isla. Het gebied was nooit bedoeld om te bouwen, hij is ook nooit bouwrijp gemaakt.
regeringen hebben toen, omdat de mensen hier zijn komen wonen, hebben ze toen de wegen aangelegd. En je ziet wat SWM-putten en gelukkig is elektriciteit overal. Gelukkig, want dan hebben de mensen tenminste stroom. Niet alle wegen hebben, maar zeker de hoofdwegen hebben zeker. Maar in feite, als je het goed wilde doen, moest alles goed zijn gedaan. Dus daarom is er een structureel probleem hier. Het gaat onder water blijven lopen zolang we geen duurzame manier vinden om het water eruit te krijgen. Dus dat is even een tijdelijke oplossing wat we nu doen. Maar wat is precies op het bord van OW en wat is op het bord van de DC? Nou, we werken samen. In dit geval is het gewoon, als ik kan helpen met iets, dan helpen we. En de DC heeft heel veel toezichthouders op het veld, dat is meegenomen. Maar als we een beetje benzine hebben of als we een halve poklijn hebben, dan helpen we zo. Dus zo werken we. Omdat ik ken de precaire situatie. Ik kan niet de machine zagen in twee. Dus we sturen of een hele machine naar een bepaald gebied en over een paar weken gaan naar een ander gebied. Zo roleren we met de weinige middelen. Maar ik kan je net meedelen dat net goedgekeurd is in de Raad van Ministers dat heel Paramaribo en heel Wanica krijgen een beurt. Het is niet omdat we hier zijn vandaag dat hun alleen een beurt krijgen. Vanwege vele ontwateringsproblemen en jarenlange achterstand in onderhoud. Er zijn sommige resorten, kan ze uit het hoofd noemen als je wil, die jarenlang niet zijn opgehaald. We hebben beslist dat elke straat een beurt krijgt. Ik wil dat gedoe niet hebben, dat gebied wel en dat gebied niet. Omdat die lijkt op mij, die lijkt niet op mij. Dat is verleden tijd. Wij gaan voor goed bestuur, hebben we gezegd. En wij willen kansen voor iedereen. Toch, die tijd van 1-1 politiek is voorbij. Dat is beslist. Tweede wat beslist is, alle wegen krijgen graderbeurten. Geen enkel weg mag overgeslagen worden. En daarom is het belangrijk om met de RRD'ers, DNA-leden en de DC's te werken. Omdat als ik even hoor dat één weg niet gedaan is, of de vuilniswagens niet gekomen, dan weten we wat het beleid is. Die mag zijn koffers pakken en weggaan. We zijn heel duidelijk daarover. Toch, we betalen daarvoor. Toch, als de weg slecht is, moet ik dat horen. Toch, dat kunnen we compenseren. Maar geen enkel weg mag overgeslagen worden. U bent dus al hier bezig. Ja, klopt. We zijn eigenlijk al weken bezig met de inventarisatie samen met de RR's en de medewerkers natuurlijk van het commissariaat. We hebben de meest belangrijke wegen en kanalen in kaart gebracht. Dus ja, alle wegen en alle kanalen zijn belangrijk. Maar waar het echt heel belangrijk is om het op te halen. Want toen we hier kwamen zagen we dus dat er gezinnen zijn en kinderen lopen op straat en de erven zijn onder water. Dus die moet je dan meteen aanpakken. En we hebben dan dat in kaart gebracht allemaal. En de minister gevraagd om dus ons te ondersteunen hier. Want zoals de minister aangeeft, we hebben niet alle tools in huis. Maar met de weinige wat we hebben, proberen we elkaar dan te helpen. Ik met manschappen en de minister met wat machines. En zo pakken we dan de gebieden aan. Mina mevrouw Christenda Mosesi, met Tana Grasweg nummer 3. Ja, hoe lang hebben jullie bijak ba? Mi libija so sa 18 jaar ik ba. Zijn er de problemen zo op het project? In het project disi we hebben probleem dat te alleen vadong alle de straat die ego onder water. Una abi straat ligt, dat wagine eko in zee. Ja. En die ook is de minister voor Openbare Werken, Riyad Noor Mohammed, ook door DC van Resort DC, dat bezoek. Ook kisah occasie voor verteer minister naar DC over de problemen zo op ja. Ja. Ja meneer. En we hebben hoop dat oplossingen ook komen. Ja, u heb hoop na Masra Gado, baka Masra Gado na a minister. U heb hoop dat alle de problemen zijn u chago voorgi a minister tafra, wan oplossing ook komt. In de afgelopen jaren tra ministers of tra bigisma kong voor Sranang voor Shisana probleem jana leiding 20. Nee, vanaf mi kontan jaso voor dat eerst u kisi a disi dat minister voor OW kong basuk unu tide bakadina na leiding 20. No one de tra regering sambes dong nooit die wan minister bechar basuk kona leiding 20. Daarom meki wegi gado grand tangi en wegi ook toen a minister dat achar basuk kona unu na leiding 20 tide bakadina. Ja. En de eerste Sansa dem Doja, dat na?
Ja, eerste sani san we actie aan minister voor dogi unu, want te alleen fado depching voor unu no magas koro. Alla de strati e de onderwater, a tussenweg voor Leiden 20 naar Sunny Point e de onderwater. Dus we actie aan minister voor kan make den pasilik fa a bigi no e pour den gotro, make a pour den gotro en we actie ook toe e fa be kan betegel de strategie unu, a be kan bung na unu. En ook toe we actie straatleg, want vervoerman de ekong in een project, roof epsa in een project. En ook toe we actie aan minister e fa dot wagi be kan ekong in de zeeweken, voor kan haal dit dotie op. Buntranga alleen kong, zou ik kiesja? Overstroming onder water. Trouwens, jari is zo'n alla den strati toko onder water. Depchi no ma gonna scoren. If de moest gonna scoren, de moest abno de pot krang na den tapuku. Dus de harde crossi dat de dorope de krang de na asfalteer na Sunny Point. I moest abu an bosro fukan bosro you futu. En ook toete alleen fadon yeshi boma yeshi kaima. A gevaarlijk gidepching voor unu. En ook toe unu de wangsa e gonna roko. Ja. In de afgelopen 18 jaar, dat want ik even meer snel een berekening, Ja. daarna bijna 3 verkiezingen kiezen, dat want ik zomaar wakka in een project kon beloven om mensen niet. Nou, tedesma ik kom de propaganda. Ja, desma zijn in moest stemgi dat de kong dat de beloof dat ja temigos don dat pe mojep unu, maar nooit. Voor dat eerst ook is eer in Leiden 20 dat we minister Charwan bezoek. We gaan het daarna eerwang, hè? Am doen ze belofte. Ja, we acten ook toe aan lek van je taki aan om tana eerwang, maar aan doen ze beloof unu jaso na Leiden 20. Want u allemaal zei Tanja na Libisma. Ik ben Diana Codemus en ik ben al ongeveer 6 jaar hier. Ja, mevrouw Codemus, leg ons uw situatie hieruit. Boy, als het regent zijn we echt onder water. Die wegen zijn onbegaanbaar. Echt waar slangen, kikkers, muskieten. Ja. En u krijgt ook water tot in uw huis? Nee, dat niet, maar bijna. Maar Er komt, is dan wel, helemaal onder water, we kunnen nergens gaan. Niet uit het huis gaan. Hoe is het met dat stukje afwatering hier? Het loost niet weg. Het loost niet gemakkelijk weg. Nou, het blijft een paar dagen zitten. Als de regen is gestopt, dan loost het weg. Ja. Nu zien we enige bedrijvigheid. Weet je, mijn rokonota project, uchiwan pokleine dikja hier en daar. We hopen wang duurzaam naar een daadwerkelijke oplossing komt, die de bewoners van Leiding 20. Ja, want we hebben het van nodig. Kijk naar Sunny Point. Alles is betegeld, alles is goed. Wat about Leiden 20? We zijn ook mensen. Dan is het goed dat er een oplossing komt. Wilde u toch wat van hieruit, want minister Contide, wilde u toch van hieruit iets verduidelijken of benadrukken naar de minister toe? Ja, laat hij het beste van maken. Sa abine de fuduga plan en gidesma fa plan me kan doen. Want je boem voor Leiden 20. We willen vrij lopen, weet je. Als het regent willen we vrij lopen. En het wateringssysteem, ja, er moet zitten.